Ja. Er is overvloed, maar de meeste dingen zijn triviaal. Veel te weinig lyricisten, hedendaagse lyricaal. Ze zien het als het wat het dan ze niet serieus moet aanpakken. Geen parels voor de zwien, zij kazatjes voor de zandbak. Mijn woorden zijn asielzoekers zonder een bestemming. Al volgen ze de planning, zijn er weinig in de inhoud van mijn bladsnap. Volgt er geen herkenning, daarmee basta. Ik schreef voor het gevoel dat kreeg en ook de stemming vastpa. Rappen lik of dat ik de sterren aftast. Was maar dat ik ietsie dichter bij de sansje van mijn innerlijke kracht kwam. Maar het mag maar zo warm zijn dat ik aan kan. Een vlamke verleggen, maar vertaard ook dat die plat brandt. Niet bestand tegen de tante stits, maar anderzijds laat ik gedachten kristalliseren. Gelijk een amethyst is wachten tot dat zetje ript. Planten in het nu, de toekomst integreren. En je nog verleven, like een pacifist. Je zuiven terug aan transformeren, like een alchemist. Tot altruïst en al je dit spenderen. Aan het speels communiceren, like dat dadaïst. Van antraciet evolueren tot grafiet of een gesleten diamant. Het is het pad dat je kiest, die de destinatie van je wandeling verandert. De kracht en motivatie van je handeling verankerd in de lagen van het gedrag dat je ten toon stelt. Hoe je voorstellingsvermogen niet meer voorstelt, is het leven maar een blinde rit. Met weinig zin, dus zet je in mijn zaan en zet je in of je zit in de shit en het is verslavend. De pit is raar, maar worden comfortabel op de knoop rond je gedachten niet makkelijk wordt ontrafeld en de schakels zijn gebroken. Gedachten die je dagenlang bespoten, want ze zijn onaangenaam en onbesproken. Dus moor je hele dagen en je weet je weg met jezelf op de asfalt. Telkens uit de rap wilt wagen voor de route aan te passen aan wat dat in je hoofd zit. Je wilt toch geen chauffeur zijn van je eigen doodsrit, of timmerman die hamert op de esthetieke waarde van de innerlijke lagen van de nagels dat je doodskist. Laat het maar rust, toen kreeg het zelf weer de woorden dat bezat omdat je het nog benaderde met lusters en kapers op de kus. Dus past goed op of voordat je het weet is not de web en is een alias een must of zo lik het. We moeten leren van te kijken op de zaken en te kijken. Niet als zou wel begrippen, je me grippen. Uit rustig doe dat zin niet overhaast, laat het ritme. Misschien uit toen een beetje gaat begrippen. En het is niet makkelijk voor al die zaken toe te passen. Proberen dat je hot de route snappen en obstakels accepteren als de lessen die je moet pakken. Bestuderen en toe loslaten voor ze goed te vatten. Ik weet ik van ding, ik zie gewoon een rapper die wil vliegen. Maar de maatschappij hangt veel met vliegen. Mappers maar ik kiezen toch te fladderen, te driven en te wapperen op de golven van de liefde, want dat is tenminste dapper.